nou. Jongen, men had aan het hoes vol met sterren van die. Blauw. Zaken met blauw. Ja, steen. Heel rustig. Sorry. Ik dacht dat ik sterren op, maar wie niet tegen. Oh nee. Ga er heertjes op een rij. Goedemorgen. Een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. Het is een soort van vrije dag, hè? Als je mute de squallen, maar je het net. Deze is vreemd. Ja, goed vreed, ja. Deze dus. Als ik nou. Hij is nog wel lang op squal zitten. Deze die nou. Ja, en Ilde hier een mooi boekje. En wat? Battelen boesen. En daar geven we ook een film om uit. Dus die hier met verjaardag kocht heeft. Ik denk dat het wel leuk om jaren cadeau te doen, want die gaat ook mij doen. En ik hier dus papier, dus die zie ik vanmiddag even inpakken. Jou weer die cadeaujaren. Oh, ik denk er was net stikken uit. Oh, ja, dat is kleurd. Dat is battelen. Ik denk er om heel dan, want iemand aan net stickers gehad. Vind ik met seconden. Zo, dit is verjaardag. En wie kan nou even de beestjes doen en ergens in een bakje koffie scoren? Deze. Ja, daar pak ik hem in. Vind je wel mooi? Ja. En als het goed is, komt Joet dan eindelijk uit bed. Het gaat heel lang worden, maar als het goed is, komt hij. En vanmiddag zullen we even richting Ljout. Zaken Joet en afspraak bij de kappersteen. En we gaan er gewoon even lekker leuk omstruinen. Dus een beetje een dij, maar van alles en nog wat. We zullen hoe het de dij rint. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je Joet. Bij mij. Waar is Han ook keer? Waar is het nou? Oh, daar is er. Doe maar je niet boezen. Mag jij niet nog? Wat is toch al even grote broer, man? Hey. Ja. Ja. Lijkballen bij haar. Nou, ik zeg de tillen. Dat is van de geitjes, hè? Lijkballen. De meisje wat tillen, schat, ja? Dat mij wel. Ja, van de geiten en de knieën en de hintjes. Ja. Die is wel lekker, denk ik. Ja. Ja. Het kwastjes. Ja, maar kwastjes, ja. Maar stok ik nog even leren, dat die kwastjes echt op eten kist. Die liet ze op het hele heel te stuk. Maar je stek op eten. Nou, dat is me net. Dit is wel aardeballen. Dit is aardeballen. Dat is net meer zo lekker. Nou, pak zaken te beestje al even neer, dus best genoeg. Helpen? Wat hebben we hier al? Al je stien, hè? Nou, maar is het in je liedske uitziekje. Want het maakt vanzelf weer wat mij. Nou, nemen we die mee? Best. Ja, nou. Jongen, men had aan het hoes vol met stenen van die. Ilda, wat is dit? Dat is een grote steen. Die is joekel groot. En deze? En die? Ja. Nou, Saak is al naar huis gefietst. En die zal ik naar huis. Als het goed is, komt het bij het. Ik hoop het. Je had er al zo lang op wachten en het is al een paar keer hoegegaan, dus ik hou mijn hart vast. Zo, we zijn weer thuis. Heel nog bij haar stentjes. Zie je weer 12 van? Dit is wel mooi. Nou ja, show eens lijst hier mooi op, Hilda. Hier, kun je wel mooi belezen in de vensterbank. Dat een mooi plakje. Maar eens even zien. Dat is mooi, toch? Zullen we die handen even scheren, meidje? Even wasje? Ja. Ja. Goed, doen we daar even een beetje viesjes op? Doe maar een goed scheren. Laat. Snot? Wat is snot? Deze. Oh. Wat is snot? Die. Ja, maar nou haast het meestal van de snot. Gelukkig maar. Die meneer Boesdukje zullen nou eens gelukkig horen, hè? Ja, daar heb je maar. Nou, zaken heel, dus alleen om speeltjes scheren. Want de hele dag televisie scheren en gamen, dat ben ik net zo vaststander van. Zal ik ondertussen dit even inpakken? Dit want ik ga Oh, ja. op YouTube zoeken, dan ga ik nog zoeken hoe dat maakt. Als die pinguïn mij net vallen en dan mag die blokjes kapot staan. Ja, ik vind het een goed idee. En dan was het K3 speeltje met Ilda? Of was het echt maar de penguins? Oké. Nee? Nee, ja. Zakka pinguïn. Nou, maar we zijn Sjem. Tadaa, verjaardag. Zakka pinguïn. Pinguïn, hè? Zullen we eens even Sjem? Paniek op het ijs. Gebruik de blokjes om te bouwen. Blauw en wit ijsblokjes houden. Zodat dan even verschillen meidje. Maar even via de lezen. Nou, dat is even jongens. Het werd wel echt een ijs dingetje. Nou, leuk hè. Deze hebben we nog nooit eens dingen. Nee.
Het opbouwen is ook net zo moeilijk voor me. Ik vind dit nog een beetje stief dingen, maar het is wel leuk. Ah. Ja, of wil je in te prutten? Je te prutten of je te vollen? Je te vol. Je te prutten. Je te vollen. Nee, precies genoeg toch, dat kan het. Of in je reserve misschien. Ja, denk ik. Nou, maar eens even zien. Maar even- Tada! Pinguïn. Met de poortjes eronder, hè. Plaats de pinguïn in het midden. Slaanbeurt over. Blauwe blokjes voort. Zelf kiezen welke kleur. Wit. Snapste? Ja. Nou, maar toe wil eerst draaien. Wacht, eerder wat de pinguïn. Oh, pinguïn met steen. Zo. Maar toe dit aan. Wiet. De pinguïn mag net vallen, dat is het speeltje. De pinguïn is stil. Dus doe maar een wit, maar... Was nog meer of zij is van mij? Memes. Oh, een beurt oerslaan. Nou, dan mij Ilda. Oh, Oh, Ilda moest eerst even draaien. Draaien. Draai maar een dingetje. Blauwe. Blauw. Waar is blauw? Die. Dit is blauw. Maar is een blauwe voortslaan. Slaan. Oeh. Wauw, maak er niks. Heel goed. Goed zo, Ilda. Nog eens zaken weg. Sim, Blauw. Oh! Pinguïn. Nou, wie krekken we er nog net van? Je mag ik nog een beetje wennen, toch? Ja, ik sloeg een beetje te. Nou, dat is wel helemaal shit. Eerst leidt er haast al je uit. Dan ga je vrolijk verder. Oké. Even vrolijk. Ilda maar. Maar zelf weten welke kleur. Welke kleur? Maar de pinguïn mag er net afvallen. Welke kleur was Heel dat? zachtjes. Heel zachtjes slaan. Welke mag eruit? Die? Dankjewel. Goed zo. Nooit zaken weg. Zo is de zin. Ilda had het draaien. Ik had er. Heel vol, denk ik. Ik ga er 4. Oh, zaken is het. Ik hou het draaitje. En wat haast? Blauw? Oh nee! Yes. Niks Dit is een oefening. Dit is een oefening, Je jongens. naait over een echt padje. Pinguïn blauw steen. Nee, meid, dat mag wel eens blauwe. Oh. Ilda, dan eens draaien. Ja, ja, heel goed. Wauw. Blauw. Zaken met blauw. Ja, pinguïn. Ja. Pinguïn. Die maakt zo Dat lezen is blauwe. steenboodschap. Dat is het speeltje. Zie, je moet Wat er draaien. aan af van mij stoem gaan. Draai maar. Draaien. Pinguïn. Beurtoorst. Nou, mij staan een keer. Ja, toch. Nog een keer. Blauw. Welke is Blauw. blauw, Ilda? Die? Ja. Nog een keer. Ah! Ilda had de pinguïn. Niks gebeurd. Nog een keer. Niks gebeurd. Niks gebeurd. Ze hebben de blakjes met die druk bij of Ja. maak het op niks uit? En Maak het de- ook niks uit. Deze Wiet. Wiet. Wow. Goeie, wat? Niet dat, goeie slag. Oh, eerst draaien, eerst draaien. Oh, Mammy, nee. Nee, je stiert nou op. Ja, Ilda, maak het niks uit welke kleur. Slamma. Pinguïn met de net afvallen. In Net welke vallen. lust? Heel rustig. Ah. Niks gebeurd. Kan je ook nabouwen? Dan wie weet nou hoe het werkt. Ja, even een echt padje. Als die eraf wordt, ben ik gewoon al. Ja, zet maar Ilda de pinguïn en dan die willen. Dit is er dus even wel. Ze met zaken even helpen. Dit is een leuk speeltje, zaken. Ja. Dat we dit met jij dingen nou weer met super haast een beetje vieren dit speeltje van. Ja, nou. Ik zeg het op YouTube bij je Het zoon. dacht, hé, die hebben we. Ik zeg het op YouTube bij je zoon. Toch van ja, Die wil ik doen. die wil ik doen. Tada! Nou, poortjes er weer onder. Zeg, die mag je net afvallen, maar probeer je dat de pinguïn net valt. Dat is het speeltje, weet je? Wiet. Wiet. Zaken met een wiet eruit. Tada! Ja. Oh, eens draaien. Goed zo. Zeg. De pinguïn is nog geen. Nee, dit doet beter dan de eerste. Oh, Ilda, wacht je. Wiet. Kijk, ik kan blauw erin zien. Doe maar. Nee, dat is blauw. Wiet. Nee, wiet. Ja. Wiet. Oh, wat kies er dit goed? Nee, dat moest wiet, dus ja. Wietblakje. Hoppa! Goed zo. Wow, Mammy. Je stiert de pinguïn. Oh, je pakt de camera's. Dat is een shit. Je leidt er haast Je doorheen. leidt er. Oei, oei, oei. Wacht. Oh, wacht.
wachtje, ping met leesblauw. Moeilijk, hè? Blauw. Ah, heel hard won. Nog een keer. Goed zo. Goed zo. Leuk speeltje. Nog een keer. Nou, dan hier weer. Vooruit. Ik ga helpen. Ja, mijzelf. Nou, superleuk speeltje. Die echt leuk hier met de hier. Dat is eigenlijk wel gek, maar heel leuk. Ja, het is nog even wachtje op het bed. Hoop ik toch, echt hoop ik. En dan vanmiddag gaan we op naar Ljout. Zaken even naar de kapper en gewoon even lekker struinen in Ljout. Misschien dat bij Klaas nog in mei zoeken. De soes naar Wittel later. Dus ja, je hebt zelf zien wat we ervan gaan. Later. Nog steeds geen bed. En hij zou uiterlijk kwartier voor 12 leveren worden. Nou, het is nu 20 uur tolven. Ik ga er achterom bellen. Ze zou me zo even rondbellen. Oeh, ik ga er een huddehol in, jongens. Ik ga er een huddehol in. Ik maak in ieder geval een oer in je wei. Dus ik ga nog tot in de oren. En oorzaak maak maar even hier dat Ilse of Chibba, Wisheid of Mem ze opvangen willen. Mochten ze vanmiddag nog komen. Ik weet het even net. We zullen het zien. Ik hoop dat er alsnog Joert komt. Hey, mijn elastiekje. Dankjewel. Kersen. Wat zei je? Laat je hem naar het kersen, ja. Onder. Wien je hem weer op uw bed ontspringen? Ja, Hier, kom maar krijg eens we- in. Ik kom zo bij. Ik kom zo bij. Ze wil bijna een grote chaos worden. We hebben helemaal niks. Ze vermijdt je. Daar gaat het om. Ik ga alles in kleer lezen. Mijn WhatsApp-listje, het cadeautje voor Jara. Extra batterij voor de vlogkamer, mijn telefoon. En Zaken had altijd mijn oren van de kapper. Saffele jokte van die hiertjes op zich reg. Dus dan doe ik altijd maar een doekje. Maar hier zei oren ook een washandje. Dus ik ga heel old school. Ik weet net dat Jim ouders het vroeger ook die mijn membo, die hield altijd een voetje. Maar wie het washandje, die hakt mij. Dus ik viel weer helemaal old school met me. Dus die neem ik mij. En ik ga nog even een stukje hem varen. Want ik snap wel dat het één keer kriebelt, dan is het heel irritant. Nou ja, en ik wil nog na de tijd even een Ljout ek in. Dus ik hoop je dat ik het zacht van komen kan. En wat drinken voor de jeugd. Maar dus dan kunnen we op een paard. Ik smiet alles vast in de auto. En ik hoop je toch nog dat binnen nou en zo'n 40 minuten het bed nog komt. Ik zit even bij de jeugdje. Ja, ik kom weer. Wat zo'n die leven bandjes van die... Wat verdikke! Wat verdikke, wat gebeurt hier al hier? Poek! Hallo, komt ie! Bovenop Zaken! Alle kersen bovenop Zaken! Ja! Plof, plof, plof! Oh, sorry, stiekem niet tegen. Sorry, tjentjes! Sorry! Ik dacht, ik stier naar op, maar wie niet tegen? Oh nee! Oh nee! Oh nee! Oh! Nou, ik zal even de bannerwijn in het spel in de auto lezen, ja? Kom zo weer binnen. Voorzichtig! Goed met morgen, nou. We aan Bargebied. Let op me, let op me, we aan Bargebied. Ja, ik zal even de bannerwijn en de tassenspul en dit in de auto lezen. Scheelt me aan en hopelijk komt het bij nog. Nou, ik heb ook alles haar. Naar de auto. Ben je er klaar voor? Ja. Op naar Ljout? Ja. Ja, we hebben nog even een hele beppe giet, hè, mij. Ja. Ja, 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 ja. Je doet ja? Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Op naar Ljout. En we binnen in Ljout. Zaken Beppe en al vooruit, hè. Die kan snel als u, heel nou. Oké. Nou, ik ga wel lekker shoppen. En dan naar de kapper. Wat wilt het, Joet, Zaken? Wat hast zij? Net een prutte van. Net een volle voor de bovenkant aan. En het figuurke. Mooi man. Komt vers goed. Even wat lekkers. Wordt het mooi? Oh, een mooie ster. Wauw. Cool. Nee, dan heb ik wel hier. Oh, wat vet. Een pijltje, maar wat die kant op, naar de ster. Wauw. Ik ga er weer het washandje maar heen. Ga er hiertjes op een rij. Ja, pak ik. Zo, old school. Ik zei dat die man vroeger ook altijd. Weer het washandje maar. Die is dan al die. Ja, die is al liet. Lekker, kusmusje. Nou, ik zou een battalion geven. Daar staat hij. Iets met een beetje green erin. Het is just ik sneakers, maar een beetje green. Sneaker?
Ja, sneakers met een beetje green of ziek het beppen. Dat is je welke hier we voor die voenzaken. Die zie ik het oor even op, hè? En een memhamaat shirts zat er binnen, hè? Misschien hebben we dan wel dezelfde. Dat is gewoon wel weer. En Beppe had mooie glitters gewoon. Poeh, Beppe. Fletje. Poep, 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 poep. Nou, vetzaken. Nee. Ja. En Mem had ze net in, hè? Wie toch meer wat voor zaken dan van mij, vond ik. Ik ga nog nooit komen maar zo'n luchtje rond. Heet dat. Nou, er zit een beetje bouncy squan bent Had ik dan. nog nooit, hoor. Springers. Springers ik heel heeg? Ja. Even serieus? Ja? Nou, en deze squan die probeer je weer van netjes te houden, zaken, hè? Nog een keer chillen hoe Ja. het komt. Ja. Oh. Goed zo, jongen. Nou, wij zullen even nog een milkshake. Beloofd is beloofd. En het is een vrije dag, dus ik had er zelf ook wel zin in. Milkshakeje. Lekker bakje koffie. Lekker niet, vriend. Oh, sjaaltje vol van de Bennewein. Oh, Beb. Ja, de kamerman die zei, je hebt een sjaal verlend. Dat klopt. Dan in het Engels. Dan in het Engels, ja. Ja. Hebbes. Hebbers. Nou jongens, wij zullen weer op naar Hoers. Ben we slagen of ben we slagen? Nee. Nee? Dat is nog chillen. Ja, die was ik hoor ik Nou, al ja. zeggen. Ja. Zit zo'n ding. Ah, super cool zaken. Ik zat er hinders in. Van mij maakt je nou een klepko, of net? Ik ga je niet... Anders kijk ik van wie dat er hinders in. Nou, maar staan maar in mijn huidbesje. Hij had er wat meer verstand. Peppy, mij. Ja, zeker. Nou jongens, wat hebben we een schitterende dag, jongen. Wel leuk dat je hem vrij wint, jongens. Hey. Oh, nee. Maakt die mij niet? Ja. Hey, wij zo'n zes. Maak me Ruud en de dik ook kabouw. Nou, dat wordt dus wel even. Zit in totaal 16 koppels. Van meer is er een beetje enthousiast. Zit in totaal 16 koppels in. Oké. Hey, wij zo'n zes. Hoe is het nou net leuk? Met de blog bezig? Ja, zeker. Oké. Hey, nou ben jij hoor ik nog wel. Oké. Dat is de knip, hè, toch? Ja, alles kan knippen plakt, hè? Wij zo'n zes. Voest het nou leuk, vlag? Net als jij. Abonneer je. Zit net leuk geweest. Viet. Wol. Ja, wel leuk. Van net op de tablet. En ik net op die telefoon. Gewoon op de televisie. Hey, ont een nieuwe chitsvlag. Oh, hier is wel liggen. Wat zei je? Hey, hoi.